Het jaar 2013 was een heel bijzonder jaar voor iedereen die werkzaam is in de thuiszorg. Het kabinet kondigde keiharde maatregelen aan en in veel gemeenten was de onrust enorm. Maar 2013 was niet alleen het jaar van saneringen en onrust, het was ook het jaar van strijdlust en verzet. Overal in het land ontstonden lokale Wij zijn de thuiszorg actiegroepen en verschillende grote landelijke manifestaties brachten de strijd voor goede thuiszorg onder de aandacht van alle Nederlanders. Opvallend was dat veel thuiszorgmedewerkers aangaven dat ze in actie kwamen voor hun eigen baan, maar meer nog voor hun cliënten. Omdat ze het onacceptabel en onverteerbaar vinden dat hun cliënten de veilige zorg gaan verliezen. Dat tekent de mentaliteit van de thuiszorg. In de thuiszorg werk je vooral omdat je die mensen wilt helpen die dat het hardst nodig hebben. Abfacabo FNV vindt het dan ook van groot belang dat de politiek en de samenleving de enorme waarde van de thuiszorg zien. Dit mogen we niet afbreken. Daarom maakten wij een boek met persoonlijke portretten van 15 thuiszorgmedewerkers. 15 verhalen uit de dagelijkse praktijk van een bijzondere, waardevolle beroepsgroep. In deze film komen enkele geïnterviewden aan het woord met anekdotes die u terugvindt in het boek. Ik werd een poos geleden door mijn leidinggevende opgebeld. Er was een mevrouw met een lastige zorgvraag en een lastige cliënt. Ik ben daar naartoe gefietst, was niet zo ver van mijn huis. Ik heb aangebeld. Doet de mevrouw open waarvan je de kleur van de ochtendjas niet meer kon herkennen. En zij was dus zwaar verwaarloosd. Zij vroeg aan mij, wat kom je doen? Toen zei ik, nou mevrouw, ik kom u helpen. Fout. De deur wordt dichtgegooid en ik kon wel gaan, want ze kon het zelf wel. Toen ben ik een stukje gaan fietsen. En toen dacht ik, dat doe ik anders. Weer aangebeld. Ze herkende mij niet meer. Ze deed de deur open. En toen zei ze van, kom je doen? Ik zeg, ik kom een kopje koffie drinken. Nou, van dat moment kon ik binnenkomen, want dat vond ze prima. Koffie drinken, gezellig, hartstikke leuk. En zo kon ik heel langzaam aan het werk. En moet je soms heel creatief zijn om te kijken hoe je een ingang krijgt bij cliënten om toch je werk te kunnen doen. Na 2 maanden alleen maar een beetje was kunnen doen, dacht ik van ja, dit schiet niet op. Er moest toch nodig eens een keer wat gedaan worden. Ik heb gevraagd aan de verpleging of ze mij daarin konden ondersteunen en zeggen van joh, zeg eens of ik niet aan het werk kan of zo. Nou, zo gezegd, zo gedaan. Verpleging komt binnen, ik zat daar koffie te drinken en die zeggen tegen die mevrouw, zit ze nou alweer koffie te drinken? Die mevrouw kijkt mij aan en die zegt, ja, ga eens wat doen. En vanaf dat moment was er een open deur en kon ik dus zo heel langzaam het huishouden op de rit krijgen. Als het alleen op familie en mantelzorg neer moet komen en hulp van de buren, was dit helemaal niet goed gekomen. En zo ben ik een hele belangrijke schakel geworden in de ketting die zo belangrijk is in de thuiszorg en voor familie en voor de mantelzorg. En zo kunnen wij hele mooie dingen bereiken in ons werk. Ik werk 39 jaar bij de thuiszorg. In het begin waren er 3 instellingen voor thuiszorg, wat eigenlijk toen nog gezinsverzorging heette. Dat was een katholieke, een protestant en een algemene. Ik werkte voor de katholieke instelling. We kregen toen de geldstroom vanuit het Rijk. Het Rijk vond het toen nodig dat iedereen ging fuseren. Anders zou de geldkraan dichtgedraaid worden. Later hebben ze nog een fusie doorgemaakt met wat toen de wijkverpleging was. Nu fuseren ze zelfs alweer met bejaardenhuizen. Dus het is alleen maar groter en groter geworden. En bij mij vond ik het storend toen het zo groot werd dat als ik vroeger zeg maar eventjes naar de boekhouder ging met een vraag, dan kon hij dat zo uit de losse pols vertellen. Hoeveel vakantiedagen dat ik nog had. Wat de beste pensioenregeling voor mij zou kunnen zijn. Thijs die wist het allemaal. Dat gaat nu allemaal een stuk moeilijker. Wat de cliënten aangaat, daar is ook een heleboel veranderd. Vroeger was het zo, wanneer mensen een beetje eenzaam waren of ze konden het zware werk niet meer doen, konden ze heel gemakkelijk hulp aanvragen en ook krijgen. Dat is nu een stuk moeilijker geworden.
Wat dan voor ons ook moeilijker wordt, omdat mensen kunnen mij niet meer helpen met dingen. Ze kunnen het gewoon allemaal niet meer. En daarnaast zijn er ook een aantal cliënten bijgekomen met psychiatrische problemen. Een voorbeeld daarvan is meneer die ik meneer Robot noem, omdat toen ik er de eerste keer kwam, hij tegen mij zei van, de robot kijkt naar jou. Nou, dan zetten we de robot uit, die is mechanisch. In zo'n situatie ga ik wel mee met de cliënt. Wanneer de cliënt tegen mij zegt van, zie je die man daar op dat bed liggen? Terwijl ik hem ook echt niet zie. Dan ga ik niet helemaal mee in zijn wanen. Waar ik mij zorgen over maak, is wanneer deze cliënten, deze soort cliënten, geen hulp meer van de thuiszorg krijgen, maar afhankelijk worden van bijvoorbeeld werklozen. Dat het niet goed met hem gaat. Dat hij misschien ook wel zorg gaat mijden. Zo ook al gebeurt met psychiatrische patiënten die een eigen bijdrage moeten gaan betalen. En ik ben heel bang dat er het gevolg daarvan is dat deze mensen in een duurdere voorziening terechtkomen. Of het lijkt me niet onwaarschijnlijk dat die mensen een gevaar worden voor de maatschappij. Na vele acties zijn wij dus overgenomen door onze nieuwe werkgever. En is ons uitgelegd in 3 middagen het nieuwe stijl van de thuiszorg. Daarbij hebben wij te horen gekregen dat wij onze nieuwe cliënten, waar we voor de eerste keer komen, moesten informeren over de nieuwe werkwijze en het inkorten van de indicatieuren. Dat was gelijk op maandag bij mij heel erg vervelende situatie ontstaan. Ik kwam bij een mevrouw die was ernstig ziek, terminaal kanker. En ik mocht haar het slechte nieuws brengen, de nieuwe werkwijze en de aantal uren waren een stuk minder. Deze mevrouw was daar heel erg van slag van en heeft haar situatie in het gezin uitgelegd, waarbij bleek dat zij ernstig ziek is, diverse chemokuren heeft gehad die niet goed zijn aangeslagen en nu voor de keuze stond voor een zware chemokuur. Daarbij heeft zij haar man, die zij verzorgt 24 uur per dag. Deze meneer heeft COPD en een evenwichtstoornis. En zij heeft de zorg voor deze meneer. Plus het feit, zij heeft een moeder in een verzorgingshuis zitten. Daarbij heeft zij het gevoel dat haar moeder deel uitmaakt van het gezin. En elke vrijdag tot en met zondag is deze moeder ook bij haar in huis. Dus zij heeft de verzorging van 2 mensen terwijl ze zelf heel erg ziek is. En is dus ook heel erg afhankelijk van onder andere de thuiszorg en de verzorging. Na een paar dagen rondgelopen te hebben met een rotgevoel en ik kreeg het niet uit mijn hoofd gezet, heb ik contact opgenomen met mijn coördinator en heb hem het verhaal verteld over deze mevrouw en dat het echt niet kan, de nieuwe werkwijze en het aantal uren. Mijn coördinator was heel erg blij dat ik dat heb gemeld bij hem. En waarbij ik wel de gedachte heb uitgesproken van, hoe moet het nou met al die andere mensen die wel een complex zijn, die nieuw zijn voor u en u niet de melding krijgt van andere collega's over deze gezinssituaties en over het nieuwe stijl van werken. En daar maak ik me wel heel erg zorgen om. Hier in Rotterdam zijn we al een hele poos bezig en ik zet mij in voor het actiecomité Wij zijn van de Thuiszorg Rotterdam. Inmiddels hebben we al diverse acties hier in Rotterdam gehad met een leuke meidengroep. En we zijn inmiddels ook al bij de wethouder geweest en op het stadhuis geweest. We hebben een mars door de stad gedaan. En wij hopen hiermee te bereiken een goede kwaliteit en goede zorg om dat te behouden. Daarnaast ben ik zeer actief in mijn wijk. Als vrijwilliger doe ik allerlei leuke dingen. Met de kinderen in de straat, filmen door de wijk. Maar
Ja, mijn grootste hobby is mijn moestuinvereniging. Ik ben voorzitter van de moestuinvereniging. En ik heb een heerlijke moestuin die nu heel veel oogst geeft. En wanneer de strijd allemaal een beetje zwaar wordt of ik word heel erg moe van diverse verhalen om me heen, dan is dat voor mij een soort uitweg. En dan ja, klets ik er wat tegen de plantjes en de wormen. En dan is mijn accu in ieder geval weer opgeladen voor de volgende dag. Ik ben al 15 jaar werkzaam in de thuiszorg. In het verleden heb ik mijn B-diploma gehaald. En daardoor kom je bij mensen die wat meer zorg nodig zijn als andere mensen. In het verleden heb ik bij een meneer gewerkt, wiens vrouw was overleden. En die man had er heel erg moeilijk mee. En het huis was achterstallig en hij legde heel moeilijk contact. En dat zijn zo van die dingen wat het waard is om daarvoor te werken. Want meneer die sliep beneden op een bedje en waar geen lakens op lagen. Dus zo langzamerhand heb ik meneer zijn huis opgeruimd. Netjes gemaakt, met name de badkamer. Je kon de kleur van de tegeltjes niet meer zien, maar na veel poetswerk kwamen er toch weer mooie gekleurde tegeltjes naar boven. Op een dag vertelde meneer mij van, ik ga een pak kopen. Een nieuw pak, zegt hij. Ik zeg, nou, dat is mooi. Hij zegt, die ga ik dan aandoen als ik overleden ben. Nou, ik zeg, dat is nou echt jammer, want zo'n pak moet je meer gaan dragen. Die moet je gaan dragen als je een feestje hebt. Of als je iets te vieren hebt, zeg ik tegen hem. Nou ja, dat vond hij dan eigenlijk ook wel zo. Dus meneer, als ik dan kwam en meneer had zijn pak aan, had hij dus een feestje. Meneer vond koffiedrinken ook heel erg belangrijk. Hij kocht dan altijd soesjes en dan zei hij tegen mij, Betty, ik heb de snoesjes al klaargelegd. Dat was voor hem altijd een heel belangrijk moment, omdat we dan echt goed konden praten en de krant even doornamen. En zo heb je toch sociale contact met de cliënt, wat heel erg belangrijk is voor veel mensen. Ook heb ik via de woningstichting gezorgd dat meneer een nieuw keukenblok kreeg, zodat de woning weer wat netjes en leefbaarder werd. Je wordt als thuiszorgmedewerker overal maar zo ingezet en je moet maar zien dat de boel weer netjes wordt. Op een gegeven moment kreeg meneer darmproblemen en moest er meer hulp komen. In mijn contract lukte dat niet, dus werd er iemand anders neergezet. En dat vond hij helemaal niet leuk, maar ik zei, ja, misschien moeten we wat wennen aan die nieuwe hulp. Op een gegeven moment belde hij mij en toen zei hij van, Betty, ik vind het helemaal niet leuk, want die nieuwe hulp staat alleen maar te roken. En ik wist ook niet wat ik daarmee moest. Dus heeft hij zelf de planner gebeld en gezegd, als ik Betty niet terugkrijg, wil ik niemand meer. Vandaar dat ik 2 maanden later weer bij meneer aan het werk mocht. Toen ik binnenkwam, had meneer zijn nieuwe pak aan. Ik zei, goh, hebt u een feestje? Nee, zei hij. Hij zei, maar jij bent er toch weer? Dat is toch een feestje?